1/3 van de Zeeuwen vindt de zorg onbetaalbaar. En een deel daarvan mijdt zelfs de zorg. Ja, je moet je huur betalen, je elektriciteit betalen, je voorzieningen betalen. Het is gewoon niet op te brengen. Dat zorgmijden kan grote gevolgen hebben. En verder in deze Zeeland nu vandaag. West-Zeeuws-Vlamingen moeten water eerst koken voordat ze drinken. En bewoners noodopvang afgeleid met sport. Goedenavond. 1 op de 3 Zeeuwen vindt de zorgkosten onbetaalbaar. Dat blijkt uit een enquête onder inwoners van Zeeland, Noord-Brabant en Limburg. Sommige mensen mijden zelfs de zorg vanwege de kosten. Want ik heb geen ondergebit. Het zou eigenlijk een kliksysteem moeten worden. Maar ja, €500, ja, wat moet je het van doen? En dat is bij mijn vrouw precies hetzelfde. Ja, dan ga je keuzes maken. Ja, dan maar zonder ondergebit. Het wordt zeker onbetaalbaar. En het is met alles eigenlijk zo. Zorgkosten elk jaar eigen risico kwijt. Dus dat is ook al €385. Dus als je een beetje dingetjes mankeert, dan heb je gewoon pech. Het wordt steeds duurder. Je moet steeds voor alles zelf meer bijbetalen. Dus ja, dat vind ik. Ja. Betekent dat ook dat u zorg gaat mijden? Maar dat doet u dus eigenlijk al. Dat doe je in feite al. Ja, wij zeggen ook, ja, met z'n tweeën €1000. Nou, en als je er 1000 in de maand hebt, ja, je moet je huur betalen, je elektriciteit betalen, je voorzieningen betalen. En het is gewoon niet op te brengen. Ik heb geen keus, dus ik ben het elk jaar kwijt. En als ik niet ga, dan heb ik een probleem. Maar goed, ik snap dat heel veel mensen, dat hoor je ook, van nou ja, ik wacht nog wel even. Of nou, dan moet ik zoveel betalen. Of laat maar even doen. En ik praat erover verder met Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, we hoorden net, deze mensen vinden de zorgkosten dus ook onbetaalbaar. Sommigen van hen mijden zelfs de zorg. Geldt dit voor meerdere mensen? Jazeker. Uit dat onderzoek blijkt overigens trouwens ook dat de zorg een heel belangrijk thema is, ook onder de Zeeuwse kiezers. Maar ja, het blijkt dus zeker dat de zorg onbetaalbaar is. Uit onderzoek 34% vindt het onbetaalbaar, 39% vindt het wel te betalen, 25% staat er neutraal in en 2% zegt het eigenlijk niet te weten. Ja, merken zorgverzekeraars dit eigenlijk ook, dat er bijvoorbeeld minder premie wordt betaald? Nou, ze krijgen wel signalen binnen dat verzekerden soms zorg mijden. Maar de grootste verzekeraar van Zeeland, CZ, zegt dat 95% wel op tijd de premie betaalt. En als het niet gebeurt, dat ze dan snel ingrijpen. Goedemorgen, u spreekt met Sylvana Slabbekoor van CZ Zorgverzekeringen. Ik bel u naar aanleiding van uw zorgverzekering bij CZ. Komt dit op dit moment gelegen? We nemen contact op met de verzekerde of aan de balie bijvoorbeeld. We attenderen erop dat er dus een achterstand is. En we gaan het gesprek aan om te kijken van hoe komt die achterstand. Speelt het alleen bij ons of bij andere maatschappijen bijvoorbeeld. En dan gaan we samen met de verzekerde kijken voor een oplossing. Het is heel belangrijk om op tijd bij te zijn. Wat je vaak ziet bij mensen die moeite hebben om de rekeningen te betalen, is dat ze eerst proberen zelf vaak alles op te lossen en eigenlijk pas in actie komen als het iets wat te laat is. Het is vaak ook een drempel om hulp te zoeken. Dus juist om proactief contact te zoeken met onze verzekerden, hopen wij dat ze op tijd kunnen bereiken. En dat zij dus eerder in actie komen om verdere problemen te voorkomen. Ja, wat betekent dat nu eigenlijk, dat zorgmijden? Nou, er is eigenlijk niet een duidelijk beeld over. En dat is ook wel een probleem. Zorgaanbieders verwijzen naar elkaar. De huisartsen naar de ziekenhuizen naar de huisartsen. Maar dat het een probleem is, dat is natuurlijk wel duidelijk. Want stel dat je door je huisarts wordt doorverwezen vanwege een plekje. En je gaat dan niet naar die specialist om kosten te vermijden. En het blijkt bijvoorbeeld huidkanker te zijn. Nou, dat is natuurlijk in eerste instantie heel vervelend voor jezelf en heel naar. Maar het betekent ook dat die zorgkosten enorm oplopen. Ja, Marieke, dankjewel. En het onderzoek naar het zorgmijden is gedaan in het kader van het Debat van het Zuiden. Het verkiezingsdebat dat wij samen met Omroep Brabant en L1 organiseren. Dat debat is morgen live te volgen bij ons vanaf 7:30 'avonds. Inwoners van West-Zeeuws-Vlaanderen zijn via een NL-alert geadviseerd de komende 48 uur hun water eerst te koken voordat ze het drinken of gebruiken voor het bereiden van eten. En we gaan naar Carlijn de Splenter, die staat bij De Braakman. In Zeeuws-Vlaanderen is dat natuurlijk. Wat is de oorzaak eigenlijk van dat advies? Nou, bij graafwerkzaamheden hier in de buurt van De Braakman is vanmorgen een leiding geraakt. En daardoor is een lek ontstaan. Hierdoor viel de waterdruk in de omgeving weg. En was er bij verschillende huishoudens kwam er zelfs een tijdje lang helemaal geen water uit de kraan. Toch duurde die storing niet heel lang. Ongeveer 1,5 uur later was die verholpen.
Ja, nu is er dus een kookadvies. Voor hoeveel mensen geldt dat eigenlijk? Volgens waterbedrijf Evides gaat het om zo'n 23.000 mensen. Het geldt dus voor heel de gemeente Sluis, maar ook een deel van de gemeente Terneuzen. Eigenlijk het gebied ten westen van de Braakman. Zij hebben dus dat kookadvies gekregen als zij water willen drinken of water willen gebruiken bij het bereiden van eten. Dan moeten ze dat vooraf koken, anders bestaat de kans dat ze ziek worden. Ja, nu is er vanmiddag dus een NL-alert verstuurd, maar ook mensen op Walcheren hebben die bijvoorbeeld gekregen. Geldt dat advies dan eigenlijk ook voor hen? Nee, dat niet. Het kan zijn dat hun telefoon van die mensen op dat moment even tijdelijk contact had met de zendmast in Breskens. Dus ze hebben wel die alert ontvangen. Maar dit geldt niet voor die mensen alleen in het gebied hier dus in West-Zeeuws-Vlaanderen. En dat voor de komende 48 uur. Carlijn de Splinter, dankjewel. Steeds minder klanten bij de ambachtelijke bakker en daarom moet de producent van bakkerijgrondstoffen, Zeelandia in Zierikzee, werknemers ontslaan. Om hoeveel het gaat, wordt later bekend. Volgens de algemeen directeur was de beslissing lastig. We hebben hier maandenlang over nagedacht en aan gewerkt, omdat Zeelandia historisch gezien een heel sociaal bedrijf is. Het was een hele moeilijke beslissing. Volgens Van Luik kopen klanten steeds vaker brood bij de supermarkt. Deels door de prijs, maar ook door het gemak van alles kopen onder een dak. Wij denken dat we hiermee Zeelandia klaarmaken voor de toekomst. De komende week wordt bekend hoeveel mensen hun baan verliezen bij Zeelandia. Yes! De sportvelden aan de Irislaan in Vlissingen krijgen een nieuw kunstgrasveld van de gemeente. Het gaat 1 miljoen euro kosten en de 3 voetbalclubs die er gebruik van maken zijn er blij mee, want de staat van de huidige velden is erg slecht. Dus een nieuw veld komt als geroepen. We zijn al 8 jaar lang aan het strijden om hier een extra kunstgrasveld te realiseren. En eindelijk gaat het nu lukken. De clubs houden nu, na slecht weer, slechts 2 kunstgrasvelden over om op te spelen. Verkleint het aantal problemen wat we hebben met planning en trainingen. Het is niet de oplossing, maar het is het begin van de oplossing wat ons betreft. Eugène Vach hoopt het veld te kunnen gebruiken bij de start van het nieuwe voetbalseizoen in augustus. En op verzoek van Vlaanderen voert Rijkswaterstaat via de sluizen in Terneuzen extra water af. Dit om de problemen in West-Vlaanderen en Noord-Frankrijk te helpen oplossen. In die gebieden is veel overlast door de hoge waterstand als gevolg van de vele regen. Daarom worden alle mogelijkheden gebruikt om zoveel mogelijk water af te voeren. En dus ook via Terneuzen. Wel, we gaan hier nu ruim 200 kub per seconde afvoeren. Normaal is dat 50 kub per seconde. Ook dat is heel belangrijk, want zo kunnen we mensen helpen. Mensen die op dit ogenblik kampen met die watersnood. Dus ja, we zijn buren, maar we zijn goede buren en die samenwerking is echt essentieel. Het lozen gebeurt alleen bij laag water op de Westerschelde. De sluizen zijn dan gestremd voor de scheepvaart. De maatregel duurt zo lang als het nodig is. Door te sporten en te bewegen vergeten vluchtelingen in de noodopvang in de Zeelandshallen in Goes even hun problemen. De noodopvang biedt voor zijn bewoners een programma aan met onder meer zwemmen, kickboksen en atletiek. Daardoor kunnen ze hun persoonlijke trauma's even vergeten. Hallo, go stand there. Over there. Zo gaat het er op donderdag aan toe in het Poelbos in Goes, waar de AZC-bewoners trainen. Moving forward. De training wordt gegeven door Jos den Hollander uit Goes, die dit vrijwillig doet. Loosen the hips. Oké. Nou, sowieso belangrijk dat die jongens gewoon iets om handen hebben gedurende de tijd dat ze hier in het opvangcentrum zitten. Het is een ontzettend gemotiveerde groep. En ja, bij een trainer steekt dat ook aan. Dat werkt ook gewoon motiverend. And put your leg in front of you. Switch your legs. Het AZC vindt het belangrijk om activiteiten aan te bieden. Dat we in beweging blijven en bezig blijven met de bewoners. Omdat ze anders gewoon helemaal niks om handen hebben natuurlijk. Want ze mogen verder nog niks, omdat het nog in de beginprocedure zit. In the air! En je merkt het ook aan ze terug dat ze wat positiever weer in het leven staan. En echt wat om handen hebben. Zelf door de week blijven trainen ervoor om fit te blijven en te worden. Ja, wat kun je aangeven hoe belangrijk dit is voor deze, in dit geval dan mannen, omdat zij natuurlijk toch in een hele moeilijke situatie zitten? Heel belangrijk, omdat ze gewoon echt allemaal wel getraumatiseerd zijn. Lijkt het alsof ze daardoor weer een beetje een doel terug hebben en
misschien even kunnen vergeten wat er verder allemaal in hun hoofd rondspeelt. Dus echt om hun hoofd even te legen. Every day we think about our problem, every day we think about different things. It's very difficult for us. But when we go outside, we mingle and do sports, it's very nice for our system and the brain. Well, actually, normally COA usually organize these types of training every Thursday for us to be, to be running and exercising, because when you exercise, you feel mentally relief and other personal and physical stuff. So it's very good for us personally, and as a group, collectively, it's very good for us. Are you happy with the training? Yeah. Before I do sport in my country with basketball, but now I miss sport. I do sport with the coach every Thursday. But you miss the basketball? Yeah, I miss it so much because I love basketball so much. First, I thank our coach, Joe Hollander, for coming every week. And I thank everyone in the team. So yeah, running, I really like running. Running not just help us physically, it helps our mind, it makes us focus, it makes us sleep better. De bedoeling is dat deze bewoners van het AZC de komende periode ook gaan deelnemen aan wedstrijden. Het was niet zo somber als gisteren, want er waren soms ook nog mooie opklaringen. Maar hier en daar was er ook nog een bui. Bij maximaal 9 graden bleef het verder wel rustig. Maar wen er maar niet aan, want hopelijk heeft Sinterklaas niet alleen zijn schone kleren op tijd terug, maar regelt hij ook nog een paraplu of poncho voor de intocht. Want het gaat morgen vrij snel regenen, gevolgd door nog meer perioden met regen. En misschien kan de Sint Semijd er ook maar beter inwisselen voor een zuidwester, want er staat ook nog een krachtige wind. Dus dat wordt de intocht droog vanaf de bank bekijken. Voor nu een hele fijne avond, een goed weekend. Graag tot morgen.